En dan ben ik ook gaan bij Hastelnee, mensen daar lost. Also, denk maar de différence entre lost et Castelnay. Maar lost rapart dus kanten Pleyben, maar kapel dus Hastelnee, maar lost en deze her, maar tot de woord werd. En tot de commerçanten was lost, koel laat, tot mijn restaurant, en tot nooit go retret. Als je mijn huis, de zaken nog commerce, gemerkt go retret nou. Dat school man nooit door. Maar dépôt bar zo, een épicerie zo, c'est daar à peu près tout pisse bar lost. Want je gewoon die retret ha. Het misschien wel dan de Hastelnee. Adra ook Bidar of de dat zo toe is aan Dardoup. Dardoup, ja, juist waar. En dat is trouwens weer aan koeien. Oh, aan koeien, een keer dan koeien was blij. Wie daar ik kan zo go skin gaan Dardoup het weer blammen. Ik ga wat een Dardoup weer gereden was, ik ga cercle celtique plané en hebben autrement Hastelnee om Gachal Georges Meur. Zo en danser en bras Dardoup, c'est mosse. Eller Bidar zo leske d'agost, bram. Bidar danser aan was, maar nuske dans bij waar aan ook. Ja, Hastelnee om we maar het zo voor, zo men je had niet meer weer vast wel juist. Hebben Pelem n'a pas passé depuis. Me bu Roger Bresel sans van bij mij waar meester aan bij Pleyben. Ook voor de Bresel van net van nerveus en labour. Ik kon bij de gelbe dob me gange kom sam museum en blijs de Hugen. Dick Davis ook wat de in Allemagne daar. Het was het Wengam grip prisonier in. Voor grip prisonier bij Wengam. Dus han we bij kwart kidan. Dus kwart kidan met de roer. Dus roer we kaster som door neus. Nee, wat miseus. Maar wij zijn neus genomen we han gas ham in Allemagne. Nu wij kwit 3 we dood. En dus planeren en dus ploderen en mee. Dat dus Amiens, am discussion Amiens naar waar draad, daar geer. Ik bij de klas wel leren, dat zo'n droom was. Nou, in Valais waren die, maar pas daar niet op braas. Daar niet op bien, daar niet keer wien die been was, pas waren in braas. Non, pas kalles, ja. En nu was civil, het wordt in Allemagne wel ham leren, in traven dom, regioen wel, nu je geen vlak, ja. Wist je tol kon. En bijna een keer organiseerd maat was, wat kiemen trimis waren, ja. En waar wordt 3 assembles? Ja, was 3 assembles. Petrus, we hadden een keer 3 assembles. We lasten dan ook, real jij wel lef, ken kaart wie die wij in Allemagne. En we zien niet meer ja. Maar ja. Ben ons er wie goed in inpiggen, niet hè? We gaten hem kijk, dus we waren beschommen zodaal, kwam hoog nieuws. Kijk, bij Kruise Park, Guinness. Een gaat routier daar, juist op Piswankerdam. Dus dan de Strasbourg, de naam, wat toen penetreerd, daar waren gaten. Zet we eerst dan in die huisje moesten. Omdat dus Amiens en Beauvais, bij Marseille. Marseille en Beauvais, en dan hadden we een bij de volontaires naar huis gekocht. En dan passé bij Gisors, bij Vernon om 3 uur. Niet meer Marseille daar ook wel juist. Dus dan de tual, dan tumme. Wat ik ook bij ze hulke papier gaan doen. Maar man in behand dan droog, en dan een koop papier. Een refugeerd was een droog, taming noord maas. Ja. Ja. Het gaat om de directie in Évreux, l'Aigle, Rugle, Donfront, Fougères. De gaat bij het noord was Merdrignac, muur de Bretagne, Carrès. Waar draad, Eugen Davis. Ja. Heb Krene. Oh ja. Maar wat ik doe, een penurie was wel laat. Maar wie kijkt de 7 jaar deven. En nu draait om de 7 jaar deven, partout de studie gwem. Ik laat deel aan een prisonier. Maar voor een paar ook om de, bij een rode boven de, la haute Normandie, ja. Begrijp niet jouw accent prison, nu ga me gaan wie België. Ja. Ja, niet go zeg galk met jouw accent. Is goed genomen, maar vous êtes Belge, ou? Non, nous on est breton. Oui. Wat kan met accent? Goed om bij een droog van dit ageren, bij la boer waar meest nou daar. Goed om die meet, waar ook wees op reis, benauw wat ik dooskin, wat ik de... Maar een tegenmaat kan, wat ik bij de klas waar me leren aan travet. En dan, dat gebeurt morgen niet trouwen. Dan mars. Dan gaan naar Francische dan gaan naar Allemagne. Non. Maar dit ageren, van bij la gendarmerie, bij Bresel, en mijn schoon van die goed waren, bozek waren. En hij nou laat om... Nee, daar hebben ze geweest te immobiliseren, maar naar een kasse papier de mandatuur. Ik weet van la... Nou, dit ageren. Nou, dit ageren. Zet wel trapeus, daar een schop moesten. Bij West Bresel, we wel penoten en trouw. Maar dat zet een schop moesten. Bon, ben doula goed, wat dit gaat in uw alimentation. Het moet ook gaat in alimentation, wel te reale bij Pleyben. Ook we goed in tragen in was.
Gå var net levende laburt og bedre, jeg var du en case, det var sendt i gården. Gå var en tre barriere balambal med døvler. Ah ja. Ja, når så går mål der overvæs med beskristionsmateriale. På guld pille det går noget mag. Ja. Ja, at dine bedre med mig lader der la umag kapper du har per pempla. Nu trænger lidt godt. Mugale veterinær til nu selv godt. Det er lidt godt umag eller han er rejvat. Han jom forbi. Ah ja. Ja, og nu tænker jeg lidt godt gant. At nu explique dem der umag muslernes trænger lidt godt. Så pemanygen var nygen nu tror jeg tabt vi guld der vi umag han jom forbi rejvat. Så det var godt der mag. Ja, nu en tål der Voici i Bresel der. Eller tom kanif tål var nu. Eller til nu selv godt gør mag. Ah, vi snakker voisin guzene, tenosi. Ja, vi vi stænde, vi lager en tom type bare. Vi stænde en type med, så vi stærte hun skal en tom pænse af mat på så. Men så var 3 mag balambal. Når jeg var løn, bremne skal kaldes kin med. Når jeg var løn det på. Men så var kaldes kæsik. Jeg kan tog der lave og gøre kæsik. Vi ser på væs og Bresel, men må kan gemme gårde, så var det klart, den må kan gemme gårde. Enkelt måned drog det op med gårde. Gælpe den drog. Hvor den var des prisonier med nogen der kon den der. Men man kan konsidere at man kan med trimis. Der vil ikke misemen, det ved ikke misken gålug. Man kan gøre med trimis gården, så at læsen var navmis, så den må frem mis der. Jeg var net en drog, du var en gammel. At med bare net i, men var konsidere at prisonier var kan bedre den håber en trabet. Vi med kan karve der med en trad der. Kim godt ret kan I passere her mis. Og på hvad det er, som her mis, når jeg var liberet, og må kunne hånden den drog den nære, den lambal, så det var net, der sende was. Det var bare en tjekkes bras. Da Marius var isor kaudelabo. Ja. Ah ja. Men hvad der var i labur? Ja. Mawama. Ja. Og når jeg bare pas, vi skal lave med mi behandler en trailbar som en færre, på bare med trofast bær. Vi er en træl du styr, men hvad kan du også gå lå sammen med pas? Jeg går ikke bare færdig med en labur der, og får ikke lå sammen der. Ja. Så det var isor der? Ja. Jeg var spændende på selv 300 årene. Jeg var det kun til panusene. Jeg var proprietær. Det stod tvær der med. Der var part de la plaine de Versailles, tager var notre Versailles-amant. Nu var ikke tam tot med slaverne på Dova. Anan. En vis greit ugen det var bedraget, så jeg var fundet, så det var kommet på eller om. Men var de sådan, det var dragter der med. Han var god ved ham. Var kødden, var kahas traktoren. Vi var præstegommerskær med. Det var andre, var det et godt byen her. Men det var kahas.